Hoe lang zeil je al, joh? Ik heb gezeild in mijn jonge jaren, vanaf 12, 13 jaar tot mijn 15e. Toen is de jol verkocht, ze hebben een andere sport gaan beoefenen. En toen ben ik in 1972, 71, ben ik weer jol gaan zeilen. Nou, dat blijf ik gewoon doen. Waarom zeil je jol? Ten eerste is de klasse een bijzondere klasse. De mensen, ik heb eens een keer in de Waterkampioen gelezen. De 12 uur jol, de mensen die daarin zeilen zijn wel een bijzondere mensen. Want joh, dat is ontzettend moeilijk zeilen. Dus vaak krijg je grote frustraties. Maar je blijft toch proberen en doorzetten. En als het dan weer een keertje goed gaat, dan ben je o zo blij. Daarbij moeten we zeggen, het is een hele sportieve klasse. Er komen veel mensen zeilen die prestaties hebben geleverd in andere klasse en die komen dan in de jol zeilen en dan zeggen ze, nou dat valt helemaal niet mee. Dus er wordt heel goed ingezeild door een heel groot aantal mensen. De sfeer is buitengewoon. Je wilt graag altijd voor de ander binnenkomen, maar je gunt de andere zijn overwinning ook. En dat meen ik helemaal. En daarbij hulpvaardig. Iedereen staat altijd klaar om toch elkaar nog weer een klein adviesje te geven. Maar ja, dan moet je aan het roer het waarmaken, hè? En dat valt niet altijd mee. Ik weet hoe oud je bent, een mooie respectabele leeftijd. En je bent nog steeds heel fit in de jol. Ik denk, als ik het nou heel eerlijk mag zeggen. Nou, ik had veel gedaan de afgelopen weken. En ik was eigenlijk, ik denk, ik moet nou even voor het Pinkster even een beetje gas terugnemen. Daar word ik helemaal niet fit bij. En nu zal ik je zeggen, vandaag ik kan de wereld aan. Gewoon door het zeilen. Dus ik denk, als je nou in ieder geval fit wil blijven, als je plezier in je leven wil hebben, en dat gaat het erom, dan moet je gewoon jol blijven zeilen. Want je bent echt bezig. De jol die moet van de trailer, hij moet het water in, je moet je mast erop zetten. Je bent gewoon aan het sjouwen. En dan praat ik nog niet eens over het zeilen op zich. Dus ik raad iedereen aan, als je nou op een hele leuke manier heel oud wil worden, gewoon jol zeilen.